Ik heb weer een shoplog vandaag en deze keer van Naked. Weer een extra video, weer een shoplog. Maar ik kreeg het pakket binnen en ik dacht, ja, ik moet hier gewoon een aparte video van maken. Want ik hou echt van Naked. Volgens mij houdt iedereen van Naked en ze hebben nu echt mega veel sale. Ik heb ook weer een kortingscode voor jullie, die zal ik aan het einde met jullie delen. Ja, ik heb gewoon weer super veel leuke dingen bij Naked uitgezocht. Ze hebben altijd leuke kleding, altijd leuke dingen. Ik heb hier echt een mega grote zak, dus ik ga lekker alles aan jullie laten zien. Ik heb alles wel uit de verpakking gehaald, want ik heb er al een TikTok van gefilmd. Die aanbeelden van die TikTok zou ik ook in deze video's aanbeelden plaatsen, zodat het eventjes een keertje wat anders is dan dezelfde soort shoplogs. Ik ga beginnen en ik zie hierboven iets wat denk ik een van mijn favorieten is. En dat is deze mega lange strandjurk. Ik ga natuurlijk binnenkort, over anderhalve maand ga ik op vakantie. Maar ik ga ook weer met Madelief naar Ibiza gaan weer content maken. Dus daar heb ik ook al een beetje dingetjes voor uitgezocht. Dat ik dacht, oh ja, dat is ook leuk om aan te trekken voor als we gaan shooten voor merken en zo. Dus daar is deze jurk één van. En hij zit echt heel erg mooi. Hij sluit echt super mooi aan. Echt een goede maat uitgekozen. Het is dus een zwart gehaakte jurk met een wit lijntje erdoorheen. Ik heb deze in een maatje XXS. En zoals ik zei, zit hij eigenlijk echt perfect. Qua lengte is hij eigenlijk ook best wel oké. Vaak zijn dingen voor mij echt veel te lang. Maar deze is nog wel te doen. En ik vind het gewoon heel erg mooi dat hij aan de voor- en achterkant zo'n V-halsje heeft. En wat met van die dunnere spaghetti bandjes. En ik vind sowieso gehaakte dingen voor op vakantie altijd echt heel erg leuk. Eerst dacht ik, misschien is dit ook nog leuk in Nederland voor met een blazer overheen. Maar daarvoor is hij wel echt gehaakt. Hij schijnt wel echt te erg door daarvoor. Dus dat is jammer. Maar voor over je bikini of zo heen vind ik dit echt heel erg leuk. En deze heb ik dus in een maatje XXS. Ik moet zeggen, ik vind Naked eigenlijk altijd echt best wel groot vallen. Dus ik heb eigenlijk altijd, bijna altijd, bij Naked een XXS. Dus dan weten jullie dat. Normaal bij de Zara heb ik vaak een XS. Maar zoals ik zei, Naked valt gewoon best wel groot, vind ik. Dus vandaar de XXS. Dan even kijken, heb ik hier een setje. En dit zag ik ook echt op de website als set staan. En dat vond ik heel erg leuk. Allereerst een broek. En dit is een beetje een soort van linnenachtige broek, is het denk ik. Met aan de zijkant van die roesjes. Echt super schattig. Hij is wit. En er zit dus wel nog een laagje onder, zodat hij niet zo extreem doorschijnt. En deze heb ik in een maatje 32. En zat eigenlijk echt helemaal perfect. Ook qua lengte. Hij was iets aan de lange kant, maar niet gek lang of zo. Dus die. En die hadden ze dus op de foto gecombineerd met deze bikini top. Heel erg leuk. Beetje dom achteraf. Ik heb het broekje er dus niet bij besteld, omdat ik het als setje zo met die bikini top zag. Maar ja, nu heb ik dus geen broekje hierbij. Misschien dat ik die zelf nog ga nabestellen. Want het is op zich wel leuk als ik gewoon een hele bikini heb. Maar in ieder geval dit bikini topje. En ik heb deze in een maat XS. En deze zit eigenlijk echt perfect. Er zit verder geen vulling of zo in. Dus het is echt alleen een lopje stof. Daar moet je wel van houden. Maar ik vind dat niet zo heel erg. En het is een triangle model. Vaak vind ik dat ook eigenlijk wel het mooiste staan. Deze verder niet heel veel aan op of aan te merken. Gewoon een geel bikini topje met witte randjes eromheen. En dan daarbij droeg ze dit blouseje. Die hoort dus bij die broek. En dit is normaal niet per se iets wat ik zelf zou uitkiezen of zelf zou dragen. Maar ik zag het op dat model staan. En ik dacht, oh, ik vind het eigenlijk echt wel heel erg leuk. Vandaar dat ik hem ook heb besteld. Ik moet er nog wel een beetje aan wennen als ik hem aan heb. Qua maat en zo zit hij verder goed. Ik heb hem in een maatje 34. Want ik wilde dat hij niet te strak zou zijn en wel een beetje los. Dus vandaar een 34. Maar dit is gewoon een soort van, ja, een soort linnen vestje eigenlijk. Ook weer met van die roesjes eraan, zoals bij de broek. En je kan hem dus voor, kan je hem dus strikken met van die touwtjes. Wat ik ook wel echt heel erg leuk vond. En dit had zij dus als setje aan. Dit vond ik echt heel erg leuk. En ik dacht ook helemaal leuk voor met Ibiza straks. Met Madelief zag ik het al helemaal voor me. Dat als we foto's moesten maken van drinken of zo. Dat ik dan dit, ja, ik vond het helemaal leuk. Dus dit setje. Dan heb ik een trui uitgekozen. En deze zag ik ook dus weer als set bij iemand voorbij komen. En die had dus deze trui aan met van die roosjes erop. Nou, je ziet natuurlijk tegenwoordig echt overal superveel roosjes en bloemetjes voorbij komen. En Naked heeft er ook lekker op ingespeeld. Ik vond deze ook echt heel erg leuk. Het is gewoon een witte gebreide trui, maar hij is niet te dik. Dus je zou hem ook nog eventueel nu gewoon kunnen dragen. En ik heb deze in een XS, want het model, dat volgens mij een S aan en die was 1,80. Dus daar kijk ik ook altijd een beetje naar van,
hoe lang is het model en welke maatdracht zij. Dus ik heb hier een XS van genomen, zodat hij lekker een beetje oversized valt. In dus een beetje een wit kleurtje. En ze combineerde hem dus met deze rok. Dus vandaar dat ik ook deze rok heb gekozen. Ik moet zeggen, deze valt wel echt heel groot. Ik heb deze in de maat XXS. En die witte zit best wel oké. Hij is wel een beetje groot, maar het kan op zich wel. Hij is wel echt heel erg lang. Maar ik heb hem ook zo meteen een andere kleur. En nou, dat zal ik zo meteen wel vertellen. Maar die is echt veel te groot. Terwijl het is allebei een XXS. Maar deze rok. Ik had hem dus eigenlijk een beetje voor met die trui. Maar ik dacht op vakantie voor over je bikini vind ik het ook wel heel erg leuk. Kijk, je kan hem weer niet normaal dragen. Want hij schijnt wel echt heel erg door. Maar met een bikinietje vind ik het echt heel erg leuk staan. En helemaal zo'n vakantiegevoel met een leuke hoed of zo erbij. Ik vond het echt heel erg leuk. Dus deze. En deze had zij dus aan als setje. Dus ook vandaar dat ik dit weer als set wilde. Maar ik vind het echt heel erg leuk. Wat wel alleen een ding is. Hij is wel echt lastig aantrekken. Want je blijft echt super snel met je voeten en met je tenen in die gehaakte dingen hangen. Ik weet ook niet hoe lang dit mooi gaat blijven. Maar goed, wel heel erg blij mee. Kijken. Heb ik een heel pak. En die vind ik echt heel erg leuk. Ik hou echt heel erg van tweedelige pakken. Dingen die je lekker kan matchen met elkaar. En toen zag ik dus deze op de website. En dit is allereerst een zwarte pantalon. Is het denk ik wel. Ja, het is wel echt een pantalon. Maar wel echt van een heel erg lekker mooi stofje. Ik heb deze in de maat 32. En deze zit echt in mijn omvang echt perfect. Ik heb het echt heel weinig met pantalons. Maar deze van Naked zit dus echt helemaal perfect. Het licht wordt een beetje overbelicht als ik zwart altijd laat zien. Maar het is in ieder geval gewoon een hele, hele wijde zwarte pantalon. Mooie stof. En daar hoort dus een kimono bij. En ja, die vind ik gewoon echt heel erg leuk. Gisteren had ik er een reels mee gemaakt met een hoed op. En ik voelde me gewoon helemaal alsof ik op vakantie liep. En dat is deze kimono. Je ziet het nu denk ik niet heel goed. Maar in de aanbeelden zal je het wel wat beter zien. Deze kimono heb ik ook weer in een 32 in. Is echt oversized genoeg. Dat laat maar weer zien hoe groot Naked eigenlijk valt. Omdat een 32 al oversized is. Maar dat is deze zwarte kimono. Ik vind hem echt heel erg leuk. Hoort bij de broek. Dus hij heeft precies hetzelfde kleurtje. Precies hetzelfde stofje. En wat ook chill is, is dat hij aan de zijkant vakken heeft. Wat niet veel kimono's hebben. En hij heeft zo'n sarong. Nee. Elastiek? Nee. Touw. Hij heeft een soort van touw. Dat je hem om je middel kan doen. Dat je er iets meer figuur aan kan geven. Iets meer tooi kan maken. Dus dat is deze. En die heb ik dus allebei in een maatje 32. Dan die witte rok waar ik het net over had. Heb ik dus ook in het zwart. En dit is dus echt het rare. Want het is allebei een maatje XXS. Maar deze is echt veel en veel te groot. Ik moest hem aan de achterkant moest ik hem met een elastiekje zo vastmaken. Omdat hij anders gewoon van me afzakte. Dat was niet heel mooi. Vind ik echt heel zonde. Want ik vind het echt een hele leuke rok. Het is gewoon precies dezelfde als die witte. Maar dan in het zwart. Maar ik weet niet. Op de een of andere manier is deze veel groter. Misschien dat iemand deze al besteld had en gepast en daardoor een beetje is gaan lubberen. Ik heb geen idee, maar deze is weer gewoon precies hetzelfde. Wel weer lastig met aankrijgen door die dingetjes, zeg maar. Kijk dit. Het is gewoon heel lastig om daar niet je teen doorheen te steken als je hem aantrekt. Verder vind ik het wel echt een hele leuke rok en ga ik hem ook gewoon dragen. Maar wel met iets van een elastiekje aan de zijkant of een clipje of iets. Of als je nou weet hoe ik dit makkelijk kleiner kan maken met dragen, laat eventjes weten. Want heel graag. En hierbij had ik een bandeau bikini uitgekozen. Of bandeau badpak bedoel ik. En dat is deze. Ik vond die kleur echt super mooi. Een beetje dat groenige. Dat, ja, ik weet niet. Noem je het groen? Beetje legergroen. Licht legergroen. En er zit dus ook een lurex straatje in. En normaal hou ik er niet heel erg van. Maar ik weet niet. Bij deze kleur vond ik het wel heel erg mooi. Het is een zilver lurex straatje wat erin zit. En normaal heb je wel vaak goud. Maar ik vind de zilver wel mooier. En op je rug heeft hij gewoon zo'n kleine hals. Of zo'n kleine uitsnijdingetje. Geen idee. En verder is het gewoon een heel simpel badpak. Ik zou deze niet per se als badpak dus dragen. Maar meer gewoon als stopje. En die had ik dus in gedachten met die zwarte rok. Om daarmee te combineren. Want badpakken kan je ook gewoon heel makkelijk als stopjes gebruiken. En wat dit badpak ook heeft is zo'n plastic randje. Dat als je hem aan hebt dat hij dus ook niet afzakt. Wat echt heel erg chill is. En deze heb ik in een maatje XS. En die zat eigenlijk echt
perfect. Ik had er wel van die tepelplakkers onder, omdat ik dat net gewoon eventjes wat mooier vind vaak bij bakpakken. Omdat er zit verder ook geen vulling of iets in. Het is gewoon echt letterlijk alleen een lapje stof. Maar deze, heel erg blij mee ook. Dan heb ik een jurkje. En dat is een roze jurkje. Ik moet zeggen, ik had het stofje wel iets anders verwacht, heel eerlijk gezegd. Het is meer een beetje een soort t-shirt stofje. Maar het is dus een roze jurkje met zo'n strik aan de voorkant. En dan heb je dus nog zo'n band, wat je dus zo om je heen kan doen. In de aanbeelden zal je het allemaal wel wat beter zien. Maar ik denk dat je zo best wel een beetje een idee krijgt van hoe het jurkje in elkaar zit. Maar ik moet dus zeggen, ik ben niet helemaal fan van dit jurkje. Ik vind die kleur ook iets minder bij mij staan, denk ik. Ik voel me een beetje een kindje erin of zo. En ik vind dus dat stofje, het is wel een lekker stofje, maar ik had gewoon een ander stofje verwacht. Want ik heb dus ook zo'n soort jurkje van Naked in het blauw. Die heb ik best wel vaak de laatste tijd gedragen. Echt super mooi jurkje, mooie stof. En ik had eigenlijk verwacht dat dit jurkje ook iets meer die stof zou zijn. Maar dat was dus helaas niet. Maar goed, deze in een XXS. En dan alweer als laatst ook een setje. En dit zag ik ook weer op een model. En hier was ik wel slim. Want hier heb ik dus wel het bikinibroekje bij besteld. Maar het is dus deze bikini top. Echt super mooi. Is van dezelfde collectie als van dat badpak. Zoals je misschien wel kunt zien. Ook weer die groene kleur en met dit lurex draadje erin. En dan de zijkant is afgewerkt met een soort geel-goudachtig. Ja, ook wel een beetje groenig eigenlijk. En dit is ook weer gewoon een triangle top. En hier zitten dus wel van die in, van die vullingen. Maar er zit wel een gat aan de zijkant, dus dat zou je er eventueel ook nog uit kunnen halen als je dat fijner vindt. Deze heb ik in een XS. En daar hoort dit broekje bij. Dat is deze. Ik moet zeggen, ik vind het broekje wel een beetje aan de grote kant. En dan bedoel ik voornamelijk de achterkant. Ik denk dat we allemaal tegenwoordig echt die hele kleine broekjes gewend zijn. Ik ook zelf. Dus als je dan weer zo'n groter broekje hebt, dan voelt het toch een beetje alsof je een oma onderbroek of zo aan hebt. Wel, ik vind de voorkant wel echt heel erg leuk. Dus ja, misschien moet ik me daar gewoon eventjes een keertje overheen zetten. Ik heb deze in een XXS en die zit eigenlijk ook echt perfect. Ik vind het echt een heel erg leuk bikinietje. En voor daar overheen zag ik dus op de website dat ze dus deze rok deden. En er hoorde ook nog een blouse van bij, maar die blouse was een beetje buiten mijn stijl om, denk ik. Dus ik ben alleen voor de rok gegaan. En dat is dus deze over in zo'n groene kleur en dan met zo'n geel randje. Eigenlijk precies hetzelfde idee als bij de bikini. Echt heel erg leuk. Ook weer gehaakt. Je ziet echt, ik hou in de zomer echt van gehaakte en linnen dingen. Ik vind het gewoon echt heel erg leuk. Deze schijnt wel iets minder heftig door dan die andere rokken. Maar zou ik nog steeds eigenlijk alleen over een bikini heen dragen. Deze is wel echt heel erg lang, maar vind ik wel echt heel erg leuk. Dus in combinatie met die bikini of eventueel zou het ook nog bijvoorbeeld met dat badpak leuk kunnen. En deze heb ik in een maatje XXS ook weer. Deze zat eigenlijk qua maat ook gewoon echt perfect en sloot mooi aan. Dan waren dit alle items die ik van Naked heb gekregen. En ik heb natuurlijk ook weer een kortingscode voor jullie. Ze hebben al tot 70% korting op de gele website, wat echt bizar is. Naked heeft altijd echt super veel korting met zomer sale en winter sale. Dus ze hebben nu ook weer tot 70%. En met de code FLEUR krijg je nog eens 10% extra korting daarbovenop. Als je dus mijn code gebruikt, de code FLEUR. De code is voor een week geldig, dus neem zeker eventjes een kijkje. Ik zal alle linkjes in de beschrijving zetten. En dan hoop ik dat jullie deze extra shoplog video leuk vonden. Ik heb geprobeerd het niet te langdradig te maken. Want jullie komen natuurlijk voor de items en niet voor mijn gebrabbel. Dus ik hoop dat jullie hem leuk vonden en dan zien jullie mij in de volgende video weer. Doei!